Flow fantastisch, flow praktisch, flow waar ik ben, flow waar ik steen. Flow als een hoes op het boot, mijn fiets erin. Van de takkomst, waarom naar het nou? Tussen iemand en ieder opdeelt is de vraag die we hier treffen op deel 10. Winnen en verliezen op deel 2, wat de mij is bad. Naar het besterren, ja we willen onwees maken en ik houd een woord. Voor en achter is wees, maar is ik weer voortdoen. Ja we weten het wel, maar beseffen het net. Beleid je om verhoring, omdat wat dus meer rest erom te brengen. Sil, ze get het, deze dagen, ja ze get dat. Ja ze get dat, deze dagen, ja ze get dat. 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 Deze dagen, en het bad voor een reden. Ben weer opdeeld, dat deelt op wat we in de harsens vinden. Kinderen onderziek je uit. Onderziek je wat we zelf maar zitten wollen. De realiteit vergrut ze wollen. Zitten nog net in een alte. Hege frequentie. Creativiteit spant de banden nog net uit. Horen nog vers om wat we denken. De witte verjitten. U sieben stellen voor naar je dingen. Wow. Ja, ze get op deze dagen. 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 En het wat voor een reden. In de werken meer rest is al net bekend. Het is hem net bent. Dingen komen gauw te dichtbij. Basisbehoeftes worden uitroepelen. Ja, we hangen kwam de klem. Steeds in de jaren on. Een middel uitdrukt in cijfers. Vergrutten te drang. Helpt dus dat neem de verplichtingen. Dus we hier vrij op de ierde binnen. Eten, drinken, sliepen en het adres komen. Dan is belang gilde. Dat pas werd te wijzen wanneer we op de waarom wij binnen. Ja, ze giddel deze dagen. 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 Hey. Even de eigen, ja, ze giddel deze dagen. Ja, ze giddel.